Vandaag herdenken we, net als ieder jaar. En morgen vieren we de vrijheid, net als ieder jaar. En dat doen we altijd, hoe de omstandigheden ook zijn. En dat blijven we ook doen. Want stilstaan bij vrede, veiligheid en vrijheid, dat is altijd van belang. Het herdenken van hen die vielen voor onze vrijheid is altijd van belang. Maar het nadenken over vrijheid is ook van belang. En nu, in de bijzondere situatie waar we in zitten, is het nog misschien wel meer dan anders het geval. Nadenken over vrijheid. En juist nu zijn er veel mensen die nadenken over de vrijheid. De inperkingen die we iedere dag weer voelen door de coronacrisis. Maar dat staat eigenlijk allemaal in het niet als we terugdenken aan het leed in de oorlogsjaren. De verwoestingen van Venray, de beelden op de foto's, die staan ons allemaal heel goed voor ogen. Die vreselijke oorlog, 75 jaar geleden, die zorgt ervoor dat we diep nadenken over vrijheid van nu. Ook nu brengen we offers, maar toen zijn ook heel veel offers gebracht om ons weer terug te brengen in de vrijheid die later zo vanzelfsprekend leek. En die vanzelfsprekendheid, die laat ons nu weer beseffen dat het niet vanzelfsprekend is. En dat is het punt om dit jaar ook stil bij te staan bij het vieren van de bevrijding 75 jaar geleden. Laten we 75 jaar bevrijding herdenken en daarbij stilstaan dit jaar in het bijzonder.